Japanse kooikarpers hebben bijzondere kleuren. En als ze wat te fretten krijgen, jer je goed dat ze ook verdjerren wordt. In Burgum komt van de morgen een grote vis in de kooikarpervrouw op bezitten en hij is onder de indruk. I'm looking koi any place, but definitely this koi, so almost same as the Japanese quality. Haast, maar dus net heel dal. En deze Japanse gast kent het weten. Het is een directeur van een van de oudste visvoerfabrieken in Japan. En die doet al een paar 100 jaar in kooi. En zij had dus echt van oorsprong een farmaceutische afdeling. Dus zij weet ik precies wat ze door haar. John de Pries is de zoons van de visken vanzelfs ik wichtig. Hier zwemmen de visken van de verkeer, maar de echte mooie en grote visken hebben viever achterhoes. Een sereen, zuiver Japans plakje. Maar een Japaner in die tuin? Ja, Jan, dat jij dat weet. Nee, dat heb ik net toch, want wij zijn een 4 jaar echt als hobby begonnen met een heel iets hokje. En ondertussen ben we een leuk bedrijf in het kooi. En het is toch nog steeds een stuk hobby. Hè, want als werk van wat dan kent eigenlijk net. Als ik een hele productief niet zitten. Maar het is gewoon een leven, het is leuk, het is fijn. En daar ben ik mee bezig.